Deze week ben ik op paard met de beste keertser eer, Teke Triemstra. Hij neemt dus mooi naar Sint-Jabik. Wie geen deel bij de keertswandmakerij van zijn heid. Ik merk wel gewoon dat je er wel meer waarde aan hechten en dat ik wel wat meer op je huid beginnen te liggen. En hebben we beat in de oude veert. Timber. We hebben een winnaar. Ik ben onderwijs naar een gruthiet in de Frieske sport. Topkeertser Teke Triemstra. Die hebben oorsprutsen bij het keertveld van KV Het Noorden in Sint-Jabik. De club waar het voor hem al hier begon en waar hij al een hier oorskiert nam. Ah, Teke. Nou, Tamme. Goeiedag. Hey, goedemorgen. Ja, Teke zeggen wij, maar ik zeg nou Teke. Hè, in Ik deze- luister niet alles. In deze Teken regio. of teken, maar hier is teken inderdaad. Ja, klopt. Hey, we staan hier op een plak, in die beddenplak. Ja? Maar wel een bijzonder plak voor die, dacht ik. Want hier, tenminste net per se hier, maar bij deze club is het voor die begonnen. Hè? Ja, zeker KV Het Noorden. Daar ben ik mijn hele leven lid van West, dacht ik, vanaf de geboorte of zo wat. Maar ja, nee, dit veel dit letter kom. Tot toen Zeus, dacht ik, die omkrieten. En ja, daarvoor weer midden in het dorp. Dus dat is wel jammer, maar goed, het is een hartstikke mooie locatie. Te mooi tennis en het voetbal. Dus nee, ik kom hier nog steeds vaak. Hoe zeg dat eruit? Dus toen je als knaapje eerst in het dorp op het keerstveld kwam, dus letter hier. Hoe ging dat rond daar? Ja, nee, maar dat gongst altijd. Dat wie wel een beetje gewoond eigenlijk. Ik ben natuurlijk al in de bende wel maar ging naar het keertsen. Want het is de keertsen vroeger al in de, nou, toen de eerste klas, wat nu de hoofdklas is. Ja. Dus ja, dan was het besmet met keertsen. Dus dat we altijd een baltje mooi en dat we maar wat vriendjes inderdaad, huppakee, naar het dorpscentrum en daar keertsen. Ja, dat wie gewoonte, dat jaren er gewoon bij. En van het dorp, hè? Wat betekent het keertsen van het dorp en van deze omkrieten? Nou ja, dit is wel echt een keertzoeker geweest nou steeds. Deze hoeken hier, maar Minneskeer, Beltsen, Sint-Jabik, Sint-Annie, wordt gewoon heel soort keertst. En ja, eigenlijk als het op basketbal is, dan weet ik wel een beetje gewoonte. En nog steeds wel een beetje dat iedereen op voetbal en op keertsen zit. I got a crib full of corn and a turning plow. Hoppakee. The ground's too wet for the hopper now. I got a cultivator and a double tree. And a leather line for the haul and cheese. We rieden naar de oude veert krijgboet in het dorp. Een mooi plak om uw angels in te smieten. En een sterk waar Teke als baan ekkel kwam om te visken. Nee, je bent best wel vaak in de fiets. Voor dit warm dat een goede kilometer. En Goed, ja, vooral in de simmer, dat de prom met de paarden en appels riepen we in. Nou, dan weet je even een hoffie zingen nemen we dat dan. Even wat fruit ophellen, een lekker riet en wat viskie en oude hoeren. Ik denk dat we toen tolven weer in, dat is 30 jaar geleden. Weet ik al een fruit bij hem hier. Maar toen zie je de vis? Wietviskies, hè? Oh, daar zit hij er nou nog. Ik smiet aan zo'n wat lokvoer in het water, dan smiet ik je vaardel. Het streamt wat, hè? Dat is juist wel dat water. Dat Ja. komt hier echt, dus ze binnen ergens maar een gemaaltje ontmjeljen. Op zich is dat voor de vis net raar, hè? Want beweging in het water, dat maakt de vis altijd wel warmer. Ja, juist. Het is nou gewoon krekbal op de boom visje. En we staan daar, dat we er wat meidsen doen. En dan zet hem daar rechts zien. En dan streamt er samen naar links. Zijn we zien altijd We gaan beginnen. als we wat hongerig binnen. My hands don't earn En als uw aas in het water leidt, gaan we weer om naar de keertjeugd van Teke. Hoe zeg dat er bij hem thuis uit? Dan hij die tierenfanatiek wie doodde op heel jonge leeftijd al echt onder het keertsen begaan. Volgens mij, net als mij, wie het alleen maar keertsen bij hem thuis. Ja, dat is wel zijn inderdaad, ja. Hoe ging dat rond daar? Dat is elke dag hoe keertsen praten. En dus hij maakt het natuurlijk de keerts van ik. Dus dat heeft hij zijn hele leven al dingen. Dus ja, hier zag ik dagelijks wel meest genoeg de vlier die de hand om kwam te tekenen in de maten opmeten. Dat doet dus mem dan. Dus kwam altijd keertjes door de vlier. Dus ja, voordat ik zeg maar, bij de senioren kwam, vanuit de jongens waai, ja, dan koe ik alle keertjes ik al, want die kwam ik wel bij huis thuis. Dus ja, je wordt er echt helemaal in opgroeid. Je groeit erin op, je wordt erin opvoeden als het ware. Maar nee, jongens, wie altijd keertje. En dan je hem dan met het gezin op vakantie win. Hoe zeg dat er dan uit? Kon je met allemaal wat los litten? Of, Nee, want ik zal je vertellen, we zijn een keer een man in de naar Zuid-Frankrijk gereden, 1400 kilometer. En op vreet jongen in met thuis. Een midweekje Zuid-Frankrijk. Maar dan heb je gepland een midweekje of Ja. is het inkwarten? Nee, Nee, oké, het gepland echt, van tevoren. ja. Ja, dus ja, dat zou ik genoeg denk ik, omdat de weekend keers worden moest. Ja, je En leven. die die keerste toen al het eens meer, dus het wie puur van, nou ja, mijn keertje en niet van Yuki, mijn middelste broer denk ik. En doe dat keertsen wat serieuzer waren, hè? Dat zil gewoon deze leeftijd, hoe oud zoals die was dat? Zontje, 18? Hier heb ik 16. 16? Want dit is een foto die is van de Freule van 1999. Die wonen we. Dat is de belangrijkste keerspartij van jongens. Wat is het voor knaap?
Ja, een hele serieuze, gebrande jongen die al heel graag winnen wil toen. Wie is beaamd om te winnen? Wie is fanatiek? Ja, absoluut. Ja, daar ben ik, maar alles wat ik doe en dien, ben ik wel fanatiek inderdaad, wel vrij extreem. Ja. En dat niet toen ik zag. En dat hele hier hing wel vaak in de prijs, dan ben ik wel het favoriet van die dag. Maar ja, wij wonnen die finale 4 wil ik 6 voor jou. En ja, dan barst er een feest los in het dorp. Ja. Want wie een jongetje of 24 jaar geleden, dat Sint-Jabek ik daarvoor de vreugde woon. Maar die dag is echt een dag om nooit te vieren. Alsjeblieft. Ja, Tamme. Cheers. Dit is een ruisvoorntje. Ja, prachtig visje. En ze kunnen ook wel aardig groot worden. Ja, een 34 centimeter. Oh, wat Dit is bedoel. wel Nou, lang. die hebben vroeger ik wel eens aan inderdaad. Hè. En dan dachten wij dat het wel wat anders weer, een brazen, maar weet ik veel. Ken ik, ja. Die zit hier, hè. Dat, ja, leuk visje. Hartstikke mooi visje. Dan gaat het. Ja, hoppakee. Wie ben onderwijs naar het ouderlijk huis van Terken in Sint-Jabek. Want daar in de aftertuin staat de keertswandmakerij van zijn heid Reinder Triemstra. Een bijzonder plak waar Terken onderwielens ek de kneepjes van het vak leert. Nou ja, hier gebeurt het al hier, hè. Dit is de werkplaats van de moffen. Ja, de keerswand. Ja, Hier gebeurt het. hier is dus heute elke dag te vinden. Elke Klopt. dag. Ja. Ja, Alex al. Hij moet pensioen, maar hij is hier eigenlijk nog elke dag. Ja, want wat gebeurt je krijgt? Dit is de werkplaats van Inheid. En wat dat hier? Ja, nee, die maken hier de keerswand. Hè. Die zien van de drie licentiehouders voor de KNKB. En ja, die maken het een heel soort keerswanden. Hier van de drie? Ja, hier van de drie licentiehouders. En dan maakt het mijn huid. En ik ben ik in de leer bezig met het maaien, op maat maaien van de moffen. Ja, de meesten die komen hier al bij ons mem, die neemt de maten op, die tekent ze om. En hier worden ze gefabriceerd. Dat klinkt echt als een familiebedrijf. Nou, die heeft zijn werken van maken, maar die doet net alleen. Dus mem die kan je net wissen, want mijn hart is sowieso type net voor, het geduld er net voor. Nou ja, de meesten die komen hier thuis bij ons mem om uiteindelijk hun hand om te tekenen. En dat shirtje, nou deze man heeft een vrij grote hand. Ja. Het een goede hand. De kleuren staan erop, wat tussen de vingers, wat de tommen en de algehele kleur. De maten van de pols, de omtrek van de hand staat erbij. Dus mem die had er ik een haast een dagtaak aan. Die had ik een volle agenda. Ja. Dus het is inderdaad echt een familiebedrijf. Bist ook er van? De oude ambacht, oude tradities. Ik merk wel steeds meer, ik wil ouder worden, dat je er wel meer waarde aan hechten. En dat ik wel wat meer op je huid beginnen te liggen. Ja. En in sommige aspecten wordt het misschien net, maar in sommige aspecten ik zeker wel. Maar nee, ja, ik ben nu zo dat weer wel uit de bek stapt. Ja. Down in Louisiana, where the tall Terken had onderwielens naam als keertser op het hoogste niveau. Hij had in zijn carrière alles won wat het te winnen voel en is daarmee de meest succesvolle keertser alle tijden. but a sweet talking daughter, Lord, she loves to. Maar dan draagt wel een bijzondere titel. De beste keertser, eer. Hoe is dat om die namen dragen te kennen? Ja, dat is best wel ongemakkelijk best, vind ik. Ik helde toen hier in Sint-Jabek, die dan wel weer mooi in 23 helde ik had zijn schuling. En dan viel ze toch een soort van bezwaard of zo. Dat is dan van die icoon. Nou ja, had ze dan wel kennen als persoon. Die zit wat uit 4 van verleden. Met Jetse Faber keert in de tijd van zijn huid. Dus die koek als jonkie ik wel. En dan ben je wel nam en die staan er al jaren. En dan denk ik van, nou ja, dus zal ik wel meest geweest. Die vinden dat helemaal net leuk dat ik hun inhellen heb of zo. Dus wel een soort van bezwierd gevoel. Nou, aan de andere kant, als hun passeren mooist. En ja, ik denk net dat er meesten meer keert zijn wezen kennen als mij. Dus ik denk dat het dan dat het wel gund wordt dat ik daar bovenaan sta. Beste keertsen vind ik ook heb ik wel wat moeite mee. Hè? Want er zijn zoveel goede keertjes geweest. En ik heb de meeste punten helft van alle jaar, dus ik heb op een heel soort vlakken het goede dingen. Nou ja, dat is dan meer dan genoeg. Dan hoeft er net de titel van beste goed voor mij net bloed op zijn. Nee, hè? Nee. But she always will. Ja, Blikstender. Ja, Belinda. Jere, Bekende. hey. Ja, Ik nou, denk die jongen weer niet om in te stammen. Ik denk die pakken groter. we hebben een winnaar. Dat is de zin, hè? Een blankvoorttje. Blankvoorntje, ja. Orbekje weer. Het grappige is, hier is het echt een blankvoorn. En dat komt eigenlijk omdat ze praten hier echt heel
licht water, klaai. Dus Ja. het water is eigenlijk wat wietig. Hè? En dat zie je eigenlijk altijd ook waarom in de vis. Ja. Als het is zo in het veen vangt, dan is het haast zwart. Dus Oh ja, in feite, oh ja, je ja, neemt ja. altijd Ja, dat is de heel- kleur van het water aan. Hoor je het? Prachtig beestje. Dan gaat hij weer. Nou, ik wil net volgens deze wedstrijd, man, maar dat was me wel finaal. Maar hoe is dat visje? Nou, ik ben mooi foto. Ik heb heel soort van heel leerd. Mooie dag, teken. Prachtig. Nije weekend in Biet. Pieter Wilkens. Hier neemt dus mooi naar Sien Marsum. Goeie!